sponsor is Alraco. Alraco voor ieder die van A tot Z ontzorgd wil worden. Wij nemen hem opteren van aluminium of kunststoframen, deuren, schuifkragen en gevels. Voor zowel nieuwbouw als renovatie. Alraco. Eerstijds is binnen Julie komt eraan. Hartsenweg 2-1, sport in de doorlaan 12 jaar. Bakkerij Stanking, Spannen, zit van de linie A acclamatie Zwanger. Marzen 5-2-1. Sport Elite AA, 2 años. Criador Starking BV en Spannen. Propietario Familie Agokma Siggerswoude. Deze staat op de staat met standaardhengst voor die dankzij sportonderzoek. Een succesvolle sporthengst voor die deze moeten belanden. Artsen bij T1 met hang naar onderaan. Ha pasado un examen abreviado. Y dressage lichte tour ligero. Y trineo y enganche. Clase ZZ y clase límite. Y es uno de los 6 sementales que en 2021 ha obtenido su licencia de cría. Y como tiene mucho éxito en el deporte, podría entrar por ese camino con un examen abreviado. Viene del Pedigree 94, tiene 12 años. Tiene un carácter muy bueno. Sus primeros potros tienen cabezas nobles y cuellos largas, vertical y con mucha apariencia de raza típica frisona. El paso es amplio y fuerte. Aquí tenemos Marzen 5-2-1. Sport Elite AA 12 jaar, Marzenweg 2-1.
Publiek aangeboden door Al-Ranco. Hengst hebben we vandaag onder het zadel al gezien nu in de lange lijnen. Jeroen, 5-3-5, Sport Elite. Echt 10 jaar, van overal aangepald, grijpscherp. Mark-Peter Spaan, Ikimo, de eigenaren. Y ahora tenemos Jeroen 535 Sport Elite, un semental de 13 años, criador señora Acampol en Grijpskerk y propietario Spaan y Barón en Nibert. Es hijo de Anders 451, aprobado en 2023. Como reportas el Grand Prix Internacional y por sus excelentes resultados en el deporte, está aquí también por un examen abreviado. Podía pasar. Als eerste Wissenschappelijke ooit die het niveau Grand Prix haalde. Dus als internationale Grand Prix specialist binnen. Su abuelo Adel 357 era el primer semental del Stambuk frisón que ha ganado el nivel de Grand Prix y también internacional de Grand Prix especial, ganador. Y su padre también, que se ha calificado por los campeonatos del mundo en Cannes en 2014 y con esto Jeroen es la tercera generación Grand Prix, semental Grand Prix. Es un verdadero semental de deporte. Goedgekeurd in het najaar van 2023. Wegsters Jeroen, 5-3-5. Aprobado en otoño 2023, muy nuevo aquí. Jeroen 535. Publiek aangeboden door Al-Ranco. Ze keren terug bij de hengsten. Dames en heren, deze hengsten worden niet geplaatst
Ze hebben zich prachtig laten zien aan de lange lijnen, waar ze op vertalingsvolgorde opstellen. Langs de KRPS, hielpje tekstslaan met pijzertrekking, dan in de lens staan namens al Rako, Gekka Maxen 5-2-1 en Jeroen 5-3-5. We willen trouwens even de fokkers in het zonnetje zetten van Jeroen. De eigenaren zijn er wel, fokkers helaas niet meer. Peter Spaan, Mark Peter Spaan, Jeroen en misschien dat Jan Rent er ook bij komt. Want deze hengst is pas in 2023 en we laten de fokkers daarbij willen huldigen. Sabine, ga je aan. Dankjewel Bert. Gracias, Bert. Dos sementales Sportelite. Martsen 5-2-1 is een hengst die uitblinkt in rasuitstraling. Martsen 521. Heel goed karakter. Muy buen carácter, muy bien en el deporte. In de sport, maar een kind kan hem rijden. We hebben Ela erop zien schitteren. Y Dus es un caballo muy noble, con muy buen carácter. Y también niños pueden montarlo. Podríamos ver en el espectáculo aquí en las noches, ayer y anteayer. Y wat een groot ambassadeur. Jeroen 53522 son muy buenos embajadores Heel mooi dat hij hier aanwezig is en heel erg bedankt. internacional. Jeroen 5-3-5. Muchísimas gracias, Jeroen 535. Vervolgens mevrouw Anke Paul Grijpskerk, haar eigenaar Mark Peter Spaan. Criador Anke Paul Grijpskerk. Propietario Spaan y Barón en Nibert. De Jeroen 535 y Martin 521, Criador Starking BV Spanum, propietario Age Okema, no van al campeonato de inspección de sementales, pero son muy buenos embajadores de los frisones en el deporte. Y hicieron una muy linda presentación aquí. Al Rako sponsor van deze bijzondere rubriek. Martsen 5-2-1, Jeroen 5-3-5. Gaan alleen de eerronde lopen. Martsen 521 y Jeroen 535 van a hacer su ronda de honor aquí. Hicieron una muy buena presentación. No lo vamos a llevar al campeonato de inspecciones de sementales, pero son muy buenos sementales en el deporte. Nou zie je nog een keer Jeroen 5-3-5. Azen, we vragen af, we houden vol 3 dagen topsport ook voor jullie, al die hengsten voor brengen aanjagen. Hoe is het op dit moment de stand van zaken? Ja, echt. Ik denk dat we met z'n allen heel erg trots mogen zijn op de frisse paard. En die andere linie die dat paard geeft, ja, dat is mega. Ik wil jullie bedanken, jullie staan er altijd achter. Dat maakt het feest compleet. Maar het frisse paard, dat weet je alles. Dat zijn gisteren in de show. Dat zie je nu. En al die mensen, dankjewel. Muchísimas gracias a toda la gente aquí. La raza frisona da mucho
tenemos toda pasión para el caballo frisón. Es Ago Ockema, el criador. Man die mooi verhaal gaat houden. En dan zie je voort aan Richard Vlier. Muy buenas tardes, damas y caballeros. Qué placer de poder estar aquí. ¿Quién será el sucesor de Nana 492? ¿Y quién será el caballo, el frisón del año 2023? Soy Richard Vlier y he podido jurar juntos. Richard Vlier soy y he podido jurar con Mirella van Leeuwen y Sietske van Oosterbaan van Pesky. Es la primera vez que había 5 sementales en el centro de atención, en el spotlight, que cada uno por uno podría ser caballo del año. Johannes 4. Estamos hablando de... A ver. Die samen zoveel hebben gepresteerd en niet alleen het afgelopen jaar. Johannes 4:8:4 y también el caballo Johnny Cash, gracias a el ayudo mexicano de finca Sandro en el Pan American Games presentaron su frisón en un podio internacional muy bien. ¿Y qué piensan ustedes de Vilche A, las yeguas Vilche A, que ya es un poquito vieja, pero todavía impona y tiene buenos descendientes? Y Berber de Brabantshof, 2 veces campeona de la sección central, que es un resultado magnífico. El público ha hablado y ha votado y los juradores han reflexionado mucho y ahora sabemos quién es el semental que ya da campeones en los días de cría. 77% de porcentaje de estrella con sus hijas. Es Sport Elite en 3 disciplinas. Y ya nos daba 4 hijas modelo. Berber van Brabantshof, Koba van de Hanebos, Amarens van la Pinenburg y Amalia van de Heemstede. Y ya tiene 21 hijos Kroon. Usted lo oye bien, 21 hijas de Coroño. Y con Aurt 514 y Fouke 520. Ya ustedes lo han entendido, Johannes 484 es el caballo del año 2023. Johannes Bakker. Johannes 484 es caballo frisón semental del año 2023. Criadores y propietarios. A ver si todos pueden entrar aquí en la pista. Las cintas lindas, rojo, blanco y azul. We zijn er bijzonder trots op dat Arno Blok, de commissaris van de Koning in Friesland, de prijsschap uit te reiken. Ze doen een waardebon aan vast van 1000 euro voor de provincie. Arno Blok, commissaris van de Koning, hier in ons midden. Gevolgd bij Johannes Bakker. Ben in bezit van Jan Engel Moots. En Willy Ockema, dames en heren. Hier in het zonnetje gezet. Prachtig resultaat. Weer een mijlpaal.
un resultado muy bueno para Johannes. 4-8-4. Ahora nos quedamos tranquilos un momento, pero después, en unos momentos, vamos a festejar. La juventud viene también a la pista. En este caso se puede, porque no hay mucha gente, no hay muchos sementales en la pista. Henrik Posma, waarnemend-voorzitter van de KNPS, en Arno Bok, commissaris van de Koning in de provincie Friesland. Wat een moment. Moment om niet meer te vergeten. Morgen statiedekker opgelegd om het paard van het jaar. €1000 verdeeld, 500 voor de klokker, 500 voor de erfgenamen. €1000, €500 para el criador, €500 para el propietario. Oferta para la provincia de Friesland. El sucesor de Nane 492. Ahora tenemos a Johannes 484. Caballo del año 2023. Queremos hacer una foto con la familia completa y en un momentito vamos a festejar con todos, con el público. Paard van het jaar van de KNFPS Hengstgoedkeuring. Paard van het jaar 2023. Johannes. Muchas felicidades. Caballo del año Johannes 484. En dat weet ik zeker. Dan wil ik in allemaal gaan staan. Ik zeg dat nog wel aangeven. Die gaan ze nog een keer presenteren. Y pónganse de pie. Se va a presentar una vez más. Ven, vámonos. Johannes, hier 8-4. Buiten de stoel. Ja, heel mooi. Dank aan de politie, dank aan Arno Bok, commissaris van de Koning. Gracias a la provincia de Friesland, gracias a Arno Brock, comisario del Rey en Friesland. Y seguimos con la sección 6, de rubrica 6. Anders komt dat terug in de kampioenscheuring, dacht ik, hè? Dus die gaan we nog wel zien. Hele mooie muziek hier. Zo dadelijk.